Continuando con más informes, recientemente tuvo lugar un debate en aula de Universidad de Aruba relacionado con la elección europea, que tuvo lugar 22 de mayo próximo. El tópico que ahora debatita es el derecho de un rubiano para la elección europea. Op dit moment kunnen de mensen zich registreren voor de verkiezingen. En er was bedacht om te praten over de vraag: waarom stemmen wij nu voor de Europese verkiezingen? Bij onze studenten, maar ook bij het publiek in het algemeen blijven er altijd discussies over bestaan. En omdat wij hier standaard elke 2 weken debatten houden bij de universiteit met onze studenten, hebben we samen met de studenten besloten om het publiek ook uit te nodigen om daarover te debatteren. Nu, het debat is een tripartite debat geweest, waarbij dus de mensen tijdens het debat zelf mochten aangeven wat hun standpunt was. En dat is ook heel duidelijk gebeurd. Anoche aquí por conta con un público de más o menos 80 personas apunta a la Universidad de Aruba para Kiko a escoger para debatir arriba el tópico aquí. Wij vinden het belangrijk om hier aandacht aan te besteden omdat het te maken heeft met de basis van ons rechtsstelsel. Ons rechtsstelsel heeft te maken met het recht om te kiezen voor de Arubaanse verkiezingen. Maar het heeft net zozeer te maken met op dit moment het recht om te kiezen voor de Europese verkiezingen. Hoe je daarmee omgaat is een andere vraag natuurlijk. Daar is iedereen absoluut vrij in. Maar het is belangrijk dat we die discussie voeren en dat we blijven beseffen waarom wij bepaalde handelingen uitvoeren. Waaronder het stemmen voor de Europese verkiezingen.